Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over het spelletje Game of Chicken. Dat is namelijk wat Trump aan het spelen is met verschillende partijen. Eerste partij waarmee hij dat speelt, dat is van het weekend helder geworden, is Oekraïne. En kijken wie gaat er het eerste knipperen, Oekraïne of de Verenigde Staten. En het andere spelletje waar hij het speelt, of hetzelfde spelletje maar op andere plekken, is met Mexico en Canada. Daar heeft hij vandaag een 25% importheffing opgelegd. En hij heeft naar verluidt, ik heb dat nog niet echt gezien, ook het importheffing op China verhoogd naar 20%. Maar die bevestiging daarvan heb ik nog niet. En hij is aan het kijken wie gaat er als eerste knipperen. En het probleem wat je hebt als je dat spelletje doet met Trump, is dat je dat doet met een gewetenloos man. Hij had er geen enkel probleem mee dat honderdduizenden Amerikanen doodgingen door corona. Hij bleef gewoon zijn onzin spuien en het raakt hem niet. En als je nu de Game of Chicken op economisch gebied met hem gaat spelen, heb je dus ook grote kans dat hij er helemaal niet om geeft. Al creperen alle Amerikanen, zolang ze hem maar met rust laten. Het punt is alleen, waar is Trump gevoelig voor? Nou ja, hij is natuurlijk enorm ijdel en hij vindt het heel belangrijk om geliefd te zijn. Ja, en als je hem daar gaat raken en als er heel veel protesten komen, we hebben dat gezien met zijn holmaatje J.D. Vance. Er is een klein beetje protest, enkele honderden mensen en ja, de vakantie kan niet doorgaan. Dat is ook met Trump zo. Als hij merkt van, oh hey, er komt nu toch wel erg veel protest, ook van mensen die ik goed ken en die mij heel hoog hebben, dan zal die mogelijk toch inbinden. Dus het is niet zo dat Trump helemaal ongevoelig is. Maar als je denkt dat hij gevoelig is voor het leed van anderen, nee, dat kent hij niet. Dat is een emotie die heeft hij gewoon pertinent niet. Nou, wat gaat er gebeuren? Bij Oekraïne moet Oekraïne het gaan hebben van Europa. Dus ja, dan kan Europa zeggen van ja, we gaan je volledig helpen. Heb ik in een andere video al uitgelegd. En dan heeft Amerika het nakijken. En dat is met name als die grondstoffen van Oekraïne niet naar Amerika kunnen gaan, dan is dat een pijnlijke zaak voor de Verenigde Staten. Dus mogelijk dat hij dan toch nog probeert om op een of andere manier zijn hand daarop te leggen. Kijken we naar Canada en Mexico, ja, dan is het toch al een puntje dat die landen zijn altijd afhankelijk van de grotere broer. En die afhankelijkheid, daar is iets waar Trump gewoon op drijft. Dat is eigenlijk de olie op zijn vuur. En dat wil hij misbruiken. Ja, en dan is het maar even de vraag, hoeveel kan je dan doen als Canada zijn? Nou, en er is wel wat te doen, want juist het noordoosten van de Verenigde Staten, dus zeg eventjes rond New York, dat deel is afhankelijk van de energie die uit Canada komt. En als Canada daar die energieprijs fors omhoog gooit, inclusief dan de 25% importheffing die de Verenigde Staten zichzelf al oplegt, ja, dan kan er wel eens iets gaan gebeuren wat Trump helemaal niet graag ziet. En dat is namelijk dat hij heel erg impopulair gaat worden. Verder heeft Canada al gezegd, ja, wij gaan ons vooral toeleggen op een blokkade, op een boycott van juist de producten die uit de rode staten komen. Daar waar Trump het sterkst is, die willen wij het hardste gaan raken. Nou, dan is ook de vraag, hoe snel gaat dat daadwerkelijk voelbaar worden in die staten? En wat gaan die daaraan doen? Gaan daadwerkelijk gouverneurs naar Trump toe en zeggen van ja, dit moet ophouden? Durven ze dat aan? Tot nu toe zijn die republikeinen één volle bak met lafaards gebleken. Ze durven niets tegen hun grote oranje heerser te doen. Helemaal niks te zeggen. Blijft dat zo? Hoeveel is die pijn? Want we zien nu ook, als je kijkt op internet, op YouTube, die town hall meetings van de Republikeinen. Ja, daar is duidelijk dat de bevolking nu al pislink begint te worden. En de Republikeinen hebben al zoiets van, moeten we wel doorgaan met die town halls? Want ja, we worden daar overal afgezekerd, het komt overal op internet. Als we er nou mee stoppen, dan kunnen we net doen alsof die onvrede niet bestaat. Ja, dat is een mogelijkheid, maar ik denk toch dat die onvrede wel degelijk zichtbaar gaat worden en steeds zichtbaarder wordt. Het aantal protesten in de Verenigde Staten neemt toe.
als nu Canada en Mexico ook keihard terugslaan, daar waar het pijn doet, ja, dan heb je kans dat die protesten ergens toe gaan leiden en die game of chicken wordt dan ineens heel anders. Maar laat het duidelijk zijn, dit spelletje kent alleen maar verliezers. En Trump zit daar niet mee, maar het is voor Mexico en Canada natuurlijk ontzettend sneu dat je er niets aan kan doen. En het overkomt je, want je bent afhankelijk van dat grote Amerika wat toevallig dan net naast je ligt. Nou, wat kan Europa doen om met name Canada te helpen? Dat is om een LPG-faciliteit aan de oostkust te helpen aanleggen. Heel snel. Ja, dat zou een fantastische manier zijn om dan Canada in staat te stellen om die energie, die gashoeveelheid die ze nu naar Amerika, naar de Verenigde Staten toesturen, om die dan mogelijk ook naar Europa toe te sturen. Voor Europa ook belangrijk, want ja, als wij nou ook minder gas gaan afnemen van de Verenigde Staten en het wel afnemen van Canada, dan helpen we daar Canada mee. En dat is dan extra pijnlijk voor de Verenigde Staten. Daarbij, ik denk dat het heel belangrijk is dat wij als consumenten ook gewoon moeten zeggen, oké, wat komt er uit Amerika? Dat kopen we nu niet meer. En Canada, er is al geopperd van we moeten gewoon een 100% tarief op de Tesla's leggen. Ja, ik denk dat dat een van de dingen is die heel belangrijk is. Omdat die aandeelhouders van Tesla ook gaan zeggen van oh, wacht even, dit gaat wel heel erg pijnlijk worden. En het zou ook voor Europa een hele goede actie kunnen zijn om te zeggen van oké, alles wat van Tesla gemaakt wordt, maar niet uit Europa komt, dus niet in Europa gemaakt is, ja, een 100% tarief erop. Want dat moet ook Elon Musk pijn gaan doen. En dat doet het nog steeds niet. Elon Musk heeft Jon Stewart uitgedaagd van je durft me toch niet uit te nodigen. Toen heeft Jon Stewart gezegd van je bent van harte welkom. Toen zei Elon Musk ja, maar dat mag niet geëdit worden. Toen zei Jon Stewart wij editen nooit de gesprekken. Toen zei Elon Musk ja, maar je bent niet onafhankelijk genoeg. En ineens moet dan Jon Stewart onafhankelijk zijn. Nou ja, Elon Musk heeft dus een grote bek, maar op het moment dat hij dan uitgedaagd wordt van oké, kom maar in mijn programma, dan laat hij het afweten, want Elon Musk zou daar volledig afgebrand gaan worden en denk dat hij dat zelf ook al weet, maar hij had waarschijnlijk de hoop dat Jon Stewart dat niet zou aandurven, maar Jon Stewart is een van de beste mensen om interview te houden. En met zijn humor kan die echt zo ongelooflijk scherp zijn dat Elon Musk, dat is niet het felste licht in de kerstboom hoor, die Elon Musk. Dat valt echt vies tegen. Hij is briljant op enkele kleine plekjes, daar waar je rijk kan worden, daar weet je precies hoe dat moet. Maar voor de rest is het een idioot hoor, echt waar. Hij kan een heleboel dingen pertinent niet. En kijk maar hoe hij op het podium staat. Wat voor randebiel die daar aan het uitbeelden is iedere keer als hij op een podium komt. Dus in die zin, het zou mooi zijn als Jon Stewart hem toch in een interview kan afnemen. Maar ik denk niet dat Elon Musk dat gaat aandurven. Ja, goed. Dan nu China. Heeft al gezegd 15% importtarief. Ja, als Amerika, de Verenigde Staten, als die nu een 20% opleggen, dan moet China een 30% importtarief gaan opleggen voor Amerikaanse goederen. Het punt is alleen, China importeert niet zoveel uit de Verenigde Staten. Dus ja, dat is dan niet zo'n ontzettend groot probleem. Ook bij China geldt, ja, je stuurt zoveel naar de Verenigde Staten, gooi daar maar eens een prijsverhoging op. Dan moet je eens kijken hoe snel dat pijn gaat doen in de Verenigde Staten. Hoe dan ook, de Verenigde Staten gaat nu slechte tijden tegemoet. De bevolking zal merken dat hun dollar ze veel minder ver brengt. De overheid zal merken, er komt meer geld binnen door importheffingen, dus de belastingmeevaller is er daar, maar zal merken dat de omzet in de Verenigde Staten zometeen fors gaat dalen. Want ja, mensen kunnen gewoon uiteindelijk minder kopen. En daardoor zal ook de belasting op dat vlak verminderen. Nou is het zo, er zijn heel veel stemmen die gaan al op van ja, maar het fiat-systeem werkt niet meer en Amerika moet zich wel aanpassen. Ja, als je dit soort stunten gaat uithalen, dan moet Amerika zich wel aan gaan passen. Maar dat is nog niet omdat het fiat-systeem nu op instorten stond. Dat is omdat het op instorten wordt gebracht door Trump.
En ja, goed, of dat nou positief is. Verder heeft Trump gezegd dat hij crypto's wil gebruiken voor de nationale geldhoeveelheid die de Verenigde Staten strategisch aanhoudt. Daarmee zegt hij ook, crypto's zijn geld. Nou, ik vind het fantastisch dat hij het doet, moet hij van helemaal zelf weten. Maar in mijn ogen is dat een hele domme zet, want crypto's zijn simpelweg geen geld. Want er is niemand die iets met crypto's koopt. Dus dan is het ook geen geld wat mij betreft. Maar laat hij dat maar doen, dan gaat de neergang van Amerika, van de Verenigde Staten, alleen maar sneller. En ja, dat is dan sneu en jammer, maar blijkbaar willen ze dat zelf en ze laten het toe dat hij dat doet. Ja, dan is het voor Amerika gewoon simpelweg het feit van FAFO, fuck around and find out. En ja, dat find out, dat gaat dus gebeuren. Dat zien we de afgelopen weken al gebeuren. Dat gaat nog veel erger worden. En ik denk dat we daar als beleggers rekening mee moeten houden. Want deze beurzen, indexen, die kunnen dat straks niet volhouden. Er gaan gewoon klappen vallen. Dat gaat gebeuren. En dan is het de vraag, ja, wat voor aandelen moet je hebben? En Warren Buffett, de rijkste belegger ter wereld, die heeft eigenlijk al laten zien welke richting die op wil. Die is de bankaandelen aan het verkopen. Want banken zijn natuurlijk heel afhankelijk van de economie, omdat ze heel veel leningen uit hebben staan. En Warren Buffett is voedingsproducenten aan het kopen. De pizzabakkers en dergelijke. Dat soort dingen is hij nu aan het kopen, dat soort aandelen. Want mensen moeten toch eten. En als het economisch slechter gaat, willen ze goedkoper eten. Dus dat zijn dan de plekken waarvan je zegt van ja, die bedrijven die gaan het wel redden, want mensen blijven wel eten. Maar in een echte crisis, als er een beurs in elkaar laast het alles in elkaar, alle aandelen. Pas daarna zie je dat de structureel winstgevende bedrijven, en dat zijn niet de sexy bedrijven, maar gewoon structureel winstgevend, omdat die omzet toch wel doorgaat, dat zijn dan de eerste die herstellen. Dus ja, in die zin denk ik dat hij al voorsorteert op een beurscrash die er simpelweg aan zit te komen. De game of chicken is als een trein die op je afrijdt en wie springt er als laatste weg. Maar hoe dan ook, die trein die rijdt door en die zal dwars door de economie heen crashen. En dat is het spelletje wat nu gespeeld wordt. Het loopt hoe dan ook slecht af. Dat is mijn visie daarop. Het is alleen de vraag, ja, waar crasht die trein dan precies in? Is dat puur de economie van de Verenigde Staten? Of is het ook de economie van Canada, Mexico en de EU? Dat laatste, de economieën van anderen, ja, ik denk het ook. Ik vrees het ook. Want we zijn nou eenmaal heel erg afhankelijk van een Amerikaanse economie. Dat hebben we onszelf aangedaan. Daar moeten we vanaf. Ja, en dat is dan iets wat we als opdracht naar de toekomst hebben. Wij moeten van die afhankelijkheid van de Verenigde Staten af. Die afhankelijkheid die is killing voor ons en dat moet heel snel. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.